doe kent Big Benny. Maar kent ze me ook echt door en door? Voilà, een voorproefje. Een digitale artiesten-database dus. En morgen gaat hij de lucht in met lijstjes en zo. En je bedoelt daarmee schilderijlijstjes? Nou, eigenlijk met van alles. Henk, leg eens even uit. Informatie over Limburgse artiesten. We beginnen met alle artiesten die ooit in de L1 Limburg Top 100 hebben gestaan. Straks komen er de top 10 artiesten bij en de LVK-artiesten. Nachtegaaltje. En Nachtegaaltje is gebaseerd op het Limburgs volkslied. Nachtegaaltje zingt. Dit is een soort Wikipedia voor de Limburgse artiesten. Ik denk dat het nachtegaaltje tuurbaal bij Limburg wie bezongen in ons Limburgs volkslied. Ach ja, laat het maar staan, ik heb er vrede mee. Maar begin vond ik het een beetje oudbollig. Het moet even groeien, letterlijk. Het L1 beeldarchief wordt toegankelijk voor de bezoeker. En gaandeweg komt er steeds meer op te staan. Dit is Madi. Wil ze haar door en door leren kennen? Ik vind het zelf ik vind het een heel leuk initiatief. Ik ben ook heel benieuwd hoe het er gaat uitzien, want dit wordt dan donderdag gelanceerd. Hè? Wat mag niet ontbreken op de site. Steekt er al op. Alles wat ze over hun wilt weten en clips, interviews en geluidsfragmenten. Staat erin dus. En wat horen we daar? Ik denk een nachtegaaltje. Ik denk het niet. Zie je geen nachtegaaltjes? Want zie je het houtdoeven?